Croissantjes, pistolet. Eitjes. Eitjes, confituur. Dat is een echte verrassingsman. Welk broodje wil jij graag hebben? Ik ga deze pistoletje nemen. Ja, zeg maar pistolet. Beetje vlees. Vleessalade. Dat is iets dat ik niet dikwijls gebruik en dat vind ik een lekker idee. Ah ja. Ja, eerst een beetje kaas, dan een beetje hard. Beetje. Wel hard gekookt zijn ze. Ik denk het wel. Ik ben bang dat... Ik denk niet dat ze dat gaan doen. Nee? Ik denk het wel. Of te zeggen dat Werner onze logo draait. Normaal hoorde dat, hè? Hoor je dat? Ja, dat is ook klopt. Ik er gewoon op omhoog. Tuurlijk is dat. Dat is al gekookt. Het is wel jammer dat het niet zacht gekookt is, hè? Nou, hard gekookt vind ik niet zo lekker. Ik ben daar ook niet zo zat van. Dus je kunt misschien beter 2 eitjes erin leggen. Die je zelf nog kunt koken. Ja, Of kunt bakken. Dat is weer in het concept, hè? Nou, niet gestoord door iemand. Zelf heb ik wel liever dat iemand dat komt brengen, zo. Dus even... Ja, dat is anders. Dat even iemand ziet, zo. Da-da-da-da-da.